Hey kijkers van mijn kanaal, mijn naam is Sam en leuk dat je kijkt naar deze nieuwe aflevering van Minecraft Hunger Games. Hey jongens, ik ben zo blij om iets. Ik was vandaag om 1 uur uit, terwijl ik om 7 uur uit hoorde te zijn. Nou, dat gebeurt bij mijn school gewoon echt ontzettend weinig. Ik heb gewoon echt, als ik geluk heb, heb ik 5 keer per jaar uitval. Dus ja, dat is... God, waarom kijk ik dan niet naar chesten? Jee, ik heb ook alleen maar vis. Hartstikke mooi, Sam. Noob die je bent. Maar ik heb dus heel weinig uitval. En dat is echt heel fijn als je dan deze keer wel uitval hebt. Oh, dat is een lekkere chest. Dat is een hele lekkere chest. Alleen nog een goed wapentje erbij zou fijn zijn. Maar we moeten blij zijn met wat we hebben. Denk ik. Wat kan het have a look? Nou, weet ik het allemaal, joh. Boeit me ook echt vrij weinig. Volgens mij zit hier ook in de buurt de chest. Vast wel. Ik weet wel dat hierboven hier een chest is. Chesten, volgens mij. Dus laten we even een kijkje nemen. Oh, hebben ze dit veranderd? Nee, niet. Oké, dit is echt een hele slechte chest. Dat wil ik even zeggen, dat is echt een van de slechtste chests die ik gewoon ooit heb gezien. Voor een dubbel chest, hè. Op Hunger Games, want kijk dan, wat een slechte loot, joh. Ik had wel veel beter verwacht van Hypixel. Veel betere loot. Tenminste. Maar ja, het is zoals het is. Even kijken. Kijken of hier nog wat te zien is. Meestal verstoppen ze die chesten goed in de hoeken. En dat is deze keer niet zo. Even kijken. Hier is ook helaas niks. Daar zijn allemaal zombiehoofden. Waarom weet ik niet. Even kijken. Hier bij de grafsteen ook niet waarschijnlijk. Nope. Even kijken weer. Misschien toch nog hier iets. Hier zit echt heel weinig chest, volgens mij. Zo, erin allemaal net goed. Even kijken. Ah, nee, dit is gewoon echt waardeloos. Oké. Nu hebben we een hele grote val naar beneden. En daar zie ik een chest, dus... Dus wat eigenlijk? Ja, ik antwoord niet op mijn vraag. Eigenlijk wou ik naar je chest toe, maar dat ging niet. Oké, daar is iemand. Daar is iemand. Maar die twee gaan gelukkig op elkaar, tenminste. Eentje gaat op die ander. Holy fuck, die is prima met een boog. Dat weet ik wel. Als je bijvoorbeeld die afstand kan raken in het water. GG, well played. Dan ga ik verliezen. Want ik ben heel slecht in Hunger Games. Maar heel slecht is ook wel weer een groot woord, maar... Ik ben niet super, om het zo maar te zeggen. Oké. Eindelijk weer een chest, maar geen ho. Hoorden jullie dat, vuurwerk? Leuk man, echt leuk. Ik zelf ben helemaal niet van vuurwerk. Ik weet niet of jullie dat zijn. Maar ik, nee. Ik heb vuurwerk, nee. Ik weet, misschien kunnen we die gozer wel aan, maar... Hij mist echt de hele tijd gewoon, behalve nu dan. Oké, nu moeten we onze kans pakken eigenlijk en hem... Nee, hij oont me. Hij oont me hard, jongen. Die kerel, jongen. Oh my god. Dat heb ik slecht aangepakt. Maar ja, wat moest ik anders doen? Anders schoot hij me misschien... Oh, hij spande Theodore, zagen jullie dat? Maar ja, het was ook niet echt mijn favoriete map om te doen, om eerlijk te zijn. Dus, don't blame me. Even kijken. Winter. Oh, nou, daar zijn er ook nog maar weinig van. Daar gaan we even uit. Te weinig mensen voor mij. Ik bedoel, we hebben niet alle tijd. Gaan we weer even snel. Misschien moet ik dit er soms uit editen. Nou, dan maar niet nieuwe. Wauw. Meen je deze? Wauw, echt gewoon. Echt waar, iets als 37 dingen in de lobby. En dan word je precies gespand in eentje waar toen nog maar één persoon is. Dat natuurlijk. Citadel vind ik altijd wel leuk. Wow, dit is ook niet echt de best hoor.
Iemand had een village skin. Leuk, man. Hartstikke leuk. Echt om te lachen gewoon. Deze map heb ik wel ook al lang niet gedaan. Als het goed is. Nee, volgens mij niet. Wel weer leuk om te doen. Ook een van mijn favoriete mappen eigenlijk. Hallo. Hallo, hallo, ik sta hier. Je hoofd staat. Kan je op Minecraft eigenlijk je. Nee, natuurlijk kan dat. Nee, dat kan niet. Je lichaam draait gewoon mee, laat maar. Ik dacht, misschien kan je hoofd helemaal binnen. Nee. Kijk, je kan je hoofd maar zo erg. Nee, laat gewoon maar. Laat me gewoon maar zitten. Dit is gewoon. Zo meteen word ik uitgemaakt voor dom in een reacties. En dat wil ik niet. Want ik ben niet dom, ik ben heel dom. Oh ja, nou ja. Oh, ik haat mezelf echt zo erg. Oh my god. Water, forest. Oké, dat is handig. En water met een bos. Nou, dat, wie heeft dat nou niet, hè? In het echt, hey. Oké. Let's go. Oké, wat heb ik weer een kutstart. Maar prima chest op zich. Wow, beter kent niemand deze plek. Oh, wel. Waar hij kap is. Kutkind. Of misschien is hij geen kind. Ik zeg altijd tegen iedereen kutkind. Maar misschien zijn het geen eens kinderen. Misschien zijn het wel baby's. Oh, skills. Daar denkt hij even na hoor, die Sam. Met wat sla je mij? Rot is op, joh. Die is op. Die kut op. Ik meen het. Ik word hier echt boos door. Ik word hier echt boos door. Rot op. Meen het je. Slaat nergens op, je dat mensen dat doen. Ik kan er zo boos worden. Oh. Misschien wou hij niet ook in die chest keken of zo. Maar wat heb ik eigenlijk? Dan kan ik een klok. Ik heb er nog twee ook. Lelijke dingen. Lelijke ding. Even kijken. Deze is nog niet geloot. Denk ik. Nee. Nice. Zelfverdediging. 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 Nice. Oh my god. We zijn best wel lekker gegeerd hoor. Het kan altijd beter natuurlijk. Maar. Holy fuck. Er komt gewoon een. Komt gewoon een leger van me. Oh, 10 hartjes. 10 hartjes. Pak je kans. Neem hem nu. Kerel deze kerel af. En dat doet. Oeh! Oh nee. Je verpest het. Nee. Je verpest het. Oh wauw, dan ging mijn mobiel. Laat maar eventjes. Nee. Doe maar terug. Oh fuck man. Die kerel verpestte het echt voor ons. We hadden gewoon een golden chestplate. En dan. Oh, man, die zat. Ja, die zat er zeker ook achteraan, maar. Het leek wel alsof hij niet. Hij had ook een. Hij was veel gold als het goed is. Dat is wel heel goed. Van hem. Oh, iemand zegt hoi. Hoi. In de chat gewoon, hè? Random hoi. Nicolas/hacker. Is ook een domme naam. Echt waar. Daarom zou ik ook nooit hacker of zo achter mijn naam doen. Want. Ja, dan word je gewoon echt veel minder vertrouwd gelijk, hè? Iedereen denkt dan, Dus ja. Even voor de zekerheid dat jullie dat niet doen. Hallo, mag je nummer? Ja, nee, niet de wit. Even kijken, even kijken of er veel donators zijn. Ik denk het wel meer te zijn. Ja, het zijn er wel veel op zich. Meer dan een helft tenminste, denk ik. Zijn er meer dan een helft? Ja, ik denk het wel. Iedereen zit gewoon te chatten. Echt waar. Ik denk echt zo van. We gaan nou niet chatten. En jongens, vergeet niet deze video alvast te liken. Even voor de zekerheid dat jullie het doen. Als je dat niet doet, nou, ook goed. Blijf dan lekker kijken naar deze video. Want ja, dat vind ik ook leuk als je gewoon blijft kijken. Maar liken bij zou ik nog leuker vinden. Oké. Dat was geen geweldige. Oh, maar dit is wel een goede chest. Nee. Waarom slime? Waarom slime? Tief is op. Tief op, alsjeblieft. Rot op. Rot nou eens op, joh. Je verneukt mijn hele leven gewoon, hè. Jij kutkind. Kut Romano. Kip. Jongen, ga lekker spankelen, man. Ik hoop echt dat er wat met je gebeurt op Minecraft. Ik ben nu echt boos. Jee, man. Ik kan er zo boos om worden. YOLO, swag, god. Oké, nou, coole naam hoor. Oh, swag. Oké, we gaan nog even één potje doen. Egypt. Nou, niet met deze lobby. Kip. En als snel wegwezen, want dan mag je niet zeggen kip. Kip is een scheldwoord in Estland of Letland. Nee, eigenlijk niet. Zou wel grappig zijn.
Ze zeggen altijd van poep of zo. Dat is iets bijvoorbeeld. Hallo, ik zeg maar wat een voorbeeld. Dat is in het Chinees poep of zo. Dat zeggen ze altijd, maar dat geloof ik echt niet. Vind ik, denk ik echt zo'n. Trouwens, deze nieuwe lobby's vind ik wel heel mooi. Gewoon, dit vind ik wel vet. Dat wol en dan dit glas vind ik heel vet eruit zien. En gewoon een beetje een knus gevoel vind ik het hebben. Wow, ik kan dit echt niet bouwen. Echt wel. Als jij aan mij vraagt, van Sam, kan je dit voor ons nabouwen? Nou, dat kan ik gewoon niet. Het enige wat ik kan is maximaal een vierkant huisje met een crafting table erin. En dat is ook het maximum hoor. Dan heb je echt mijn maximum bereikt. Dus ja. Oh, die dolfijn, die is cool, man. Oh, van walvis. Dat... Ho, ho. Gaan we weer beginnen, jongens. Gaan we weer leuk doen. Lekker. Bleh. Oké. Okay. Wie wil team zijn? Ik. Ik wil teamen. Ik neem op voor YouTube. Zo. Waarschijnlijk gelooft niemand me dat ik dat doe. Want iedereen die zegt dat hij. YouTube, dit, dat, dit, dat. Maar meestal is het ook echt niet zo. Oké. Okay. Oh, zo teken. Gamen. Yeah, dan kan je reclame maken. Ja, ik hou van reclame maken. Oh, ja. Oh, nice. Die gozer is. Nice. Oh, nee. Oh, wow, dat was. Nee, god. Ik heb hier helemaal niks uit. Nee. Weg, weg, weg. Weg, weg. Iedereen zit elkaar wel weer te spawnen, slaan en alles wat het ook maar is. Ik ga gelijk weg. Oh, dit doet me heel erg denken aan Japan. Ik ben nooit in Japan geweest hoor, jongens. Wil ik wel een keer heen eigenlijk voor de sushi. Ja, natuurlijk kom ik hier weer niet op hoor. Noob die ik ben. Hop. Oké, dan maar. Oh, nice. Alleen maar sticks. Wat ben ik hier blij mee, jongen. Dank jij, Pixel. Oh, die Tymon is keigoed, jongen. Hij killt al iemand. Tymon moeten wij met teamen. Die Tymon moeten wij bevriend houden. Tymon, team. Zo, kijk, we gaan gewoon vragen of hij wil teamen. Eigenlijk moet ik wel met caps blijven praten, maar het is heel moeilijk als een Mountain Dew over je toetsenbord is gevallen. Oké, okay, even kijken. En oké, okay, prima chest. Die. Oh nee, niet die. Zo, Theodore, gaan we lekker spawnen. Zo, doe maar even je kleren aan en zo, want anders ben je binnen een nu van tijd, hoe zeg je dat eigenlijk? Nou, daar ga ik gewoon niet in discussie mee. Ik had altijd een discussie aan met mezelf. Echt heel dom. Mensen die met zichzelf in discussie gaan. Pff, domme mensen zijn dat toch. Ik doe dat niet. Echt wel. Oké, okay, mooi. Oh, dat was wel skills hoor. Wat jullie daar zagen. Gewoon. Kijk, ik sprong zo. Wacht. Deze weer dicht. Kijk of ik nog een keer kan. Oh, wat een schot. Ga ik er vanaf vallen. Wat een skills. Dat was wel even. Wow, volgens mij ben ik geglitcht. Net. Oh, wacht. We maken het onszelf even wat makkelijker door twee te doen. Maar ja, laten we even doorgaan met zoeken naar Chester. Leeft Tijmen nog? Nee. Ja, ik deed er heel lang over om te kijken. Dom. Even kijken. Oké, ik denk dat. Huh? Ja, dit vind ik echt heel eng. Dit is sowieso een trap. Holy shit, al in mijn hoofd en nu ben ik er echt bang voor, jongen. Oh my god. Oh my god. Hier is geen eens een chest, joh. Wat een kutkamer. Kan ik er nog uit? Ja. Even kijken, want er zat net een button en ik wil graag weten of die wat dit was. Of die misschien hier wat aanzet of wat dan ook. Maar volgens mij niet. Helaas. Oké, gaan we het gevecht met hem aan? Ja, doei, ik kan niet met je knokken. Ofwel, oh my god, hij killt me zo hard, jongen. Waar is Theodor? Waar is Theodor als je hem nodig hebt? Waar is Theodor als je hem nodig hebt? Theodor als je hem nodig hebt? Theodor als je hem nodig hebt? La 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 la. Hey, da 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 da. Zit hij nog achter me aan? Nee, Theodor, kom je snel. Hey. Kijk, ik kan echt wel een musicalartiest worden. Oké, Theodor, kom. Kom. We gaan lekker weg. Wij houden het voor gezien voor vandaag. Met al deze.
Oh, slechte chest. Oké, nu moet ik even oppassen, want anders kan hij doodgaan, Hugo. Ja, dat kan gebeuren, hè? Dat je zo'n glitch is, dat jongen, dat je paard erin komt vast te zitten. Oh jongen, hoe vaak heb ik dat wel niet gehad met Theodore in het begin? Toen ik nog ineens paard kon rijden op Minecraft, kan ik nog... In het echt kan ik dat echt niet. Ik heb nog nooit op een paard gereden. Oeh, ik heb nog nooit op een paard gereden eigenlijk. Wil ik wel een keer doen. En dan Theodore. Een paard die Theodore heet. Alleen Theodore heet. Anders ga ik het niet doen. Ik heb het gevoel dat ik werd gevolgd. Ik weet niet waarom, maar... Oh, fuck Theodore. We beter weer snel. Lelijke daaf. Even kijken. Hier is een chest met slechte loot. Dit is wel een vage map. Nee. Er kwam iets in beeld voor mij. En dat vind ik niet leuk, hè. Oké. Even kijken. Oh, daar is een chest. Oh, nee, niet. Of het is een button. Oh my god, wat ben ik dom. Want dat was een button. Maar misschien in dat mooie hoekje zit wel een chest. En? Ja. Maar die is al geloot. Dus dan ben ik het al gelijk zat hier. Echt, nu ben ik wel boos eigenlijk. Ik dacht, ik heb even een mooie chest gevonden. Die is hier al geloot. Zo is Theodore dan nog. Nou, oh wow. Altijd als ik kijk of die er nog is, gaat hij zo woem. Kijk snel. Vind ik niet leuk, want dat vind ik een beetje eng. Oké. Sinds die ene gozer hebben we niemand meer gezien. En we hadden best wel geluk dat we daar nog levend vandaan kwamen. Ik zag ze wel, jongens. En die denken van, Sam, je zag ze niet. Ik zie ze. Zijn het teamers? Steamer. Vies. Vies. Oh, vies kut teamers. Oh my god, we zijn nog met 5 man. En, nee, 7 nog wel. En, hoe heet dat? We gaan over een minuut al, nou minder dan een minuut, een klein minuutje. Nee, klein 3 kwartier. Nee, klein 3 kwartier, oh my god, wat ben ik dom. Kleine 45 seconden. Nou, laat maar, ik ben er gewoon helemaal klaar mee. Dit komt dan zo slecht. Echt wel, ik kan gewoon genomineerd worden voor slechtste YouTuber ooit. Maar geen grapje. Oké. Ik ben nog erger dan, dit is Jan TV, man. En dat is heel erg. Dit is Jan TV. Jeetje, wat is die gozer slecht. Het spijt me, hè. Niet dat ik de beste ben, want mij kan je bijna vergelijken met Dit is Jan TV. Maar net nog niet. Kill yourself, other guys. Wat? Denkt hij. Hey, ik zit in Theodore. Ik mag gelijk rijden op Theodore. Is hier lava onder? Nee. Nou, dan ga ik wel lekker windjes rijden. Boe. Ik ga lekker windjes rijden, hoor. Nee, nee, nee. Jullie maken jezelf. Jullie maken. Theodore, kom! Lekker hondjes. Nee! Dat is zo fucking lullig. Dat is zo lullig. Dat vind ik nou zo lullig, hè? Dat die gaten daar zitten. Hoe kan ik dat weten? Dikke lullig teamers zijn ze toch, hè? Oh. Oh man, die kerel gaat hard winnen, gek. Die kerel die gaat zonder twijfels winnen. Hij moet wel. Ja, oh. GG, smart, late. Oké, dat was slim. Dat heeft hij heel slim gespeeld. Holy shit, aflevering is weer 18 minuten lang, joh. Dames en heren, ik wil jullie graag bedanken voor het kijken naar deze aflevering. Vonden jullie hem nou leuk? Beloon hem dan alsjeblieft met een blauw duimpje en klik op abonneren. En zie ik jullie de volgende keer weer met een nieuwe Hunger Games. Doei!